filmpje gaat over kwadraat. Je krijgt van mij antwoord op de vraag: wat is een kwadraat? Als je een getal met zichzelf vermenigvuldigt, noem je de uitkomst een kwadraat. Bijvoorbeeld 5 keer 5 is 25. Maar het sommetje 5 keer 5 kan jij ook schrijven als 5 in het kwadraat. En 5 in het kwadraat is dus 5 keer 5. Het antwoord dus wel gelijk en is 25. Dit kan je uitspreken 5 in het kwadraat of 5 kwadraat. Nog een voorbeeld. 7 in het kwadraat is 7 keer 7 is 49. Min 10 in het kwadraat. Min 10 keer min 10 is 100. Het kwadraat van een negatief getal is een positief getal. Als je nu kwadraat aan het uitrekenen bent, dan noem je dat kwadrateren. 5 kwadraat mag je ook zeggen 5 tot de macht 2. De vraag is, kan je ook andere machten hebben? Ja, want kwadrateren is één van de machten, maar heeft een eigen naam gekregen. In paragraaf 4 ga ik je dat uitleggen.